Van harte welkom bij de opening van de voetbalscholen. Het is een gigantisch aantal mensen. Voor deze jaren hebben we een hele grote groep vrijwilligers bereid voelen om net alleen nog deze jaren, maar ook de komende zo'n keer die we nog doen met de voetbalscholen dit seizoen nog. En de bedoeling is dat we dit evenement om de 2 weken 12 keer in het seizoen doen zullen. En het is de bedoeling dat we 6 onderdelen roem bij gaan. Dus 6 onderdelen, technische onderdelen, we hebben wat van leren kennen. De wethouder van de gemeente Achtkastelen, die is aanwezig. En Oebeles Kokker, ja, dat is eigenlijk de Maradona van de waardenemers. Wat is het nut van een voetbalschool? Ja, dat is een goede aanvulling op de normale trainingen voor de jeugd bij een amateurclub. Het is voor iedereen goed om gewoon extra trainings te krijgen en een plezier te houden. Waarom begint de club bij een voetbalschool? Ik ben al sinds augustus ben ik de hoofdtrainer van VVT. Ik zit regelmatig bij wedstrijden van de jeugd. En ja, wat mij opvalt is dat ze gewoon een behoefte hebben om echt techniek te trainen. Mijn gedachte is, er zijn een heleboel voetbalscholen, die kost je een heleboel centen. En er zijn een heleboel gezinnen die dat net betalen kunnen. Ik ben ondergang geweest om sponsoren binnen te halen. Nou, dat is fantastisch lukt. Door deze sponsoren is het mogelijk maken om allerlei spullen onder te schaffen. Daardoor kunnen wij dit alle gratis aanbieden. Toen ben wij op paard gegaan om spelers, trainers, vrijwilligers te vreden van een steen hierachter. Waar ik persoonlijk heel blij mee ben, is dat 15 man van de eerste selectie echt ja zijn. En dat is natuurlijk wel wat, want wij hadden 12 keer per jaar op een maand om het 2 weken hadden wij dus voetbalscholen. Wat je merkt, je op het veld, die ben alleen een glimlach, ze vinden het fantastisch. Wat zijn nou de vaardigheden die te ben op die voetbaljongen leren? Een balstopje kennen, een bal pasen kennen, ek met links en met rechts, want dat is heel belangrijk. Nou, dat proberen we bij al die speelonderwijs, proberen wij dat erin te brengen. Op het moment dat we voetbalscholen houden, dan is er 1 extra training. Dan vervangt het de normale orentraining. Vind je het? Leuk. Ja, waarom? Nou, het is heel gezellig en je leert er ook nog wat van. Heel leuk. Mooi.